20 jaar hebben miljoenen mensen het dorp bezocht. Bruno Santanera heeft dus een draai gevonden en wil er nooit meer weg. Het begon allemaal met Santanera's beeldentuin, begin jaren 70. Maar toen hij zich ging verdiepen in de magnetische werking van mineralen, veranderde er van alles. Duizenden mensen kwamen naar Godlinze om van hun klachten en pijnen af te komen. Kijken, dat is niet hier gebeurd, bij wijze van spreken. Hier heb je een hematoma. Vervangen mevrouw. Ja, die heeft hij dus een hematoma, daar komt hij dus de mineralen 29. Een soort kneuzing is het. Nee. Een gesprongen ader. Ja, dus het is een hematoma, dus het is gewoon een bloedvaat die is gesprongen. Ja, of kun je noemen ook een klap, dus een hematoma. En normaal gaat dat nooit weer weg. Gaat weg, maar dan met de tijd. Nou, ik heb dus de mineralen 29 opgedaan. En de volgende dag, dat is gewoon niet te geloven. En dat komt door? Door het sterke magnetische veld van de juiste richting. Santanera bestudeerde de magnetische werking van mineralen en ontdekte dat mensen met lichamelijke klachten iets aan die werking konden hebben. Hij haalde het sterk magnetische mineraal neodymium uit Zaïre en verwerkt het in een draaibaar halssieraad, de Biostabiel. Maar wat doet dat met mensen dan? Nou, dus de ontdekking is heel simpel. Is het zo dat wij praten over de spanning, maar de spanning zijn een elektrische lading. De spanning zoekt altijd een uitwerking in ons lichaam en de uitweg zijn altijd de zwakke punten. Alles wat is de spanning heeft die twee ladingen, een positieve en een negatieve lading. Als wij gaan we dus auto rijden, stappen we uit, ja, krijg je een schokje. Kan je de panty uittrekken, of aardekamer, krijg je een schokje. Maar als ga je baden of douchen, dat voel je altijd prettiger. Waarom? Ben je in contact met de aarde en gaat het lichaam ontladen. Kijk, wat doet de Biostabiel? Wat doet dus de mineraal 29, zo genoemd? Gaat het lichaam ontladen van de spanningen. Waarom? Het is niet zo dat maken we wonder. Nee, maken we hier geen wonder. Het is alleen een natuurkundige proces om het menselijk lichaam te ontladen van de spanning en in evenwicht te kunnen brengen. Santanera heeft in de loop der jaren veel mensen geholpen met zijn magnetische mineralen, waaronder veel Nederlandse beroemdheden. Ik heb verleden week een dankfoto gekregen van Vivian Boele. Ja, en trots, zij draagde de Biostabiel. Presentatrice van... Ja, van RTL 4. En zo, ik heb honderden. Waar had zij bijvoorbeeld, waar heeft het haar mee geholpen? Om meer zelfvertrouwen. Zij heeft meer zelfvertrouwen gekregen. En dat kun je gewoon zien, in de laatste 3-4 jaar, Vivian is dus bekend geworden. Meer power, meer zekerheid, meer weerstand. Bruno Santanera heeft 5 kinderen, maar alleen zoon Roberto is werkzaam in de zaak van zijn vader. Hij is inmiddels Bruno's zakelijke partner geworden en zijn beoogd opvolger. Hij is altijd mijn rechterhand vanaf de eerste jaren van zijn leven. En hij is altijd de persoon, de zoon, die heeft hij van mij alles willen leren. En dat is zeker. Goede opvolger. Dat kun je wel oprekenen. Heb je er een beetje zin in? Ja goed, wat is zin? Ik doe het mijn hele leven lang, dus ik weet niet beter. Dit is jouw beroep? Dit is mijn hobby wat werk is geworden. De Santanera's willen zich volledig gaan toeleggen op de magnetische therapie. De beeldentuin en het horecacomplex gaan daarom in de verkoop. Dat is niet omdat de inmiddels 61-jarige Bruno Santanera het rustiger aan wil gaan doen. Wij kunnen het ook niet alles doen. Als de mensen komen signeren en vandaag ik ben de therapeut. Ja, en morgen zit hij daar een kopje koffie te serveren, dat slaat nergens. Dus hebben we besloten, ja, ik kan niet over mijn leeftijd, waarom ik heb nog zoveel power, dat is niet te geloven. Dank u wel aan mijn Biostabiel. En dat raadt u iedereen aan. Ja, dat is, ja, pas op, dat is onmisbaar. Bent u daar nu rijk van geworden? Je bent altijd rijk geweest. En om de waarheid te zeggen, ik ben te rijk, waarom ik heb veel geleerd van de mensen. En, geestelijk rijk? Ja, in alle opzichten. Kijk, met geld
Ja, ik heb niet zoveel geld nodig. Waarom? Ik ben 7 dagen per week in Kort-Linzen. Ja, en alles komt hier. Een moeder met een kind, de kind is beter geworden of genezen van eczeem. Nou, je voelt mij de reis maar €100. Dat is niet met mij te betalen. De beeldentuin waarmee de excentrieke Italiaan begin jaren 70 het ingeslapen dorpje Godlinze wakker schudde, zal Bruno dus van de hand doen. Maar van de in Turijn geboren Santanera zelf zijn de Godlinzers nog niet af, want hij gaat er nooit meer weg. Maar in feite, ik ben toch hier nu 27 jaar en ik ben in plan om hier te sterven en hier begraafd te worden. Dus hebben ze mij niet kunnen uitbranden. Nee.